In de vorige aflevering moest Luigi het opnemen tegen mummies. Maar die mummies bleken uiteindelijk ook gewoon spoken te zijn. Een spook met een grote hersenpan ging er vandoor met de wijzers. Althans met eentje. En die gaan we nu zoeken. In C3, de linker soep in de loods. Zijn signaal is dus anders dan dat van andere spoken. Volgens mij is dit een oeroude klopgeest. Zeer interessant, want met zo'n oeroud spook zou ik baanbrekend nieuw onderzoek kunnen doen, zegt Kiwibus. Ja, en aan Luigi dus de taak om die spook te gaan vangen. Hij bevindt zich in de loods. Schijnt een heel slim spookje te zijn. Ik ga niet eens herhalen van Kiwibus. Zoek de klopgeest in de loods. Oké, we moeten nu deze kant op. Dat is een kant waar ik nog niet geweest ben. Het zou hier moeten zijn al gelijk. Ja, die gaat sowieso elke keer er vandoor wedden. Die is nooit hier gewoon alleen dat we hem hier moeten vangen. Of is het een baas? Oh, wat zit je me nou weer te bellen, maat? Het signaal van de klopgeest komt van de andere kant. Je moet hoe dan ook dat gat oversteken. Als ik jou was, zou ik mijn snor afscheren en de lift in het pakhuis nemen. Hoezo moet ik dan mijn snor afscheren? Dit is een raar verhaal. Oké, ik kan dus niet hier naartoe. Dus ben je serieus zo noob, Luigi, dat je niet eventjes... Nee? Oftewel, we moeten volledig omlopen. Nou, dan gaan we lekker omlopen. Oh, daar is trouwens een gem. Die hadden we nog niet. Maar die hadden we nou wel. Oké, dan ga ik hier naar beneden. Okay, maar hier ben ik wel al geweest, toch? Kijk, nu zijn we eronder. Kijk, hier was die sacrofaag. Hier kunnen we nu niet meer naartoe, want de boel is ingestort blijkbaar. Oh, wacht, we hadden het natuurlijk over de lift. Oh, maar dan ga ik nu... Dat is echt een hele weg om die ik nu neem. Sterker nog, ik moet gewoon terug. Kijk, hij bedoelt deze lift natuurlijk hier. Ja, dat had ik in de eerste aflevering al gedaan. Toen ging ik hier naar boven. Oh, kijk. Nu ligt daar een bommetje die ik de boel kan laten ontploffen. 1, 2, 3, boom. Hey, dan gaan we hier naartoe. Oh, wat? Wat zit je mij te lokken? Waar ga je naartoe? Waar ga je helemaal naartoe? Ik heb je. Ik heb je, Golden Spook. Wat dacht je nou, joh? Jij dacht echt dat je kon ontkomen, hè? Oké, geen spoken meer in deze kamer. Kunnen we dus door deze deur en door deze deur. Hier zo. Ga eerst eens even hier kijken. Wat is hier gaande? Zo, oké. Hier is een rooster onder. En dan kunnen we zo natuurlijk blazen. Hier ligt een spook te slapen. We moeten denk ik de wekker af laten gaan. Hoe laat gaat de wekker af, jongens? Om 9 uur, denk ik. De klok daar staat namelijk om 9 uur. Zo. Zo, ja, kijk, zie je? Ja, de wekker gaat af. Kom hier. Ik wil jouw gem. Ik wil jouw kristal. Nice. Leuk gedaan. Hier is nog een ruimte achter. Daar ben ik al geweest. Maar nog niet via deze kant. Oh. Oh nee, pas op. Niet vallen. Oh, daar is wel Brain Spook. Is even aan het denken wat die moet doen. Wow, hij kan gewoon toveren met die wijze. Kiwibus zegt, daar heb je hem. Je moet alleen wel eerst de andere kant van de kamer zien te bereiken. Als je met rechterpootje van balk naar balk springt om de overkant te bereiken. Ik hoop dat je geen hoogtevrees hebt. Oké, dus we moeten wel hier naartoe. Oké, cool. Later kom ik hier terug. Want er is nog een kamer waar ik dan even naartoe wil. Die kamer was hier rechts. Konden we net zien. Daar zijn we ook nog niet geweest. Want wat is hier dan allemaal? Oh, dat is deze kamer. Oké, nee, hier zijn we wel geweest. In de vorige aflevering. Dus als je die nog niet gezien hebt, ga die ook checken. En trouwens, doe even een duimpje omhoog. Nu je hier toch bent. Potverdorie, wat doen er weinig mensen hun duimpjes omhoog? Is gewoon even één keer klikje klik. En dan heb je mij voor mijn duimpje omhoog gedaan. Let's go! Als je echt een fan bent, doe je even een duimpje omhoog. Oh, en dan met een rechterpookje. Zo springen. Cool. Gaan we hier naartoe springen. Oké, lekker luig. GG, goed bezig. Zo, extra money. Hier voor de rest nog wat. Nog een rode spin. Nog een rode spin. Hier staat een deur open, maar die is nu dicht. Kan ik denk ik nog niet naar... Kan ik wel naartoe. Daar is een boe. Hij heeft een schilderij. Is dat... Het is een sleutel. Die hangt daar mooi, hè? Ja, die hangt daar prachtig. Ik ga dat sleuteltje wel even pakken, boe. Als je dit niet erg vindt. Ik vertrouw dit niet. Ik wou net zeggen, ik vertrouw dit voor geen meter. Gewoon een lopende band, joh. Eerst hier naartoe. Oh, bom. Okay, deze gaat mee. Die gaan we hier neerleggen. Oh, snap. Ik wou zeggen, die gaan we hier neerleggen. En dan laten ontploffen. Oh, nee. Kom er achterna. Bro, dat is niet de bedoeling, gek. Dat was helemaal niet de bedoeling. Volgens mij zit er ook een spook hier achter dit masker. Zie je wel. Ik wist het. Hier komen jij. Ik zag jou wel. Ik zag je wel naar mij kijken. Oh. Nu zijn er nog meer. Daar. Kijk. Kom maar hier. Easy. Gewoon allebei tegelijk. Zo doen we dat. Professionele spokenvanger. Dat is wat Luigi is. Staat hier een pijl naar boven. Wat kan ik hier dan? Ik kan hier door dit gat kijken. En dan? Ja, dan zie ik dat ik daar moet zijn. Oké, nu kan ik bijna niks meer zien. Ze hebben allemaal gas daar in de kamer gespoten. Nou ja, we moeten in ieder geval hier naartoe. En dan kunnen we natuurlijk niet vooruit lopen. Dan moeten we achteruit lopen. Moeten we hier naartoe. Deze deur door. Oké, cool. Wat gaan we hier allemaal aantreffen? In ieder geval iets waar we aan moeten trekken, zo te zien. Nog een paar keer of niet? Kijk. Boze spoken. Boze beukspoken. Pak hem. Pak hem aan. Oh, hij gaat helemaal... Ja, lekker, man. Lekker, man. Kijk hoe boos die doet, hè.
Waarom zijn jullie altijd zo boos? Doe eens niet zo boos. Doe eens vrolijk. Hartstikke idee. Ik ben benieuwd hoe vaak ik hieraan moet trekken. Oh, dit niet. Oké, dit was het. En dan? En dan kunnen we dit laten ontploffen. En wat gebeurt er dan? Oh, we moeten het niet laten ontploffen. We moeten het helemaal niet laten ontploffen. Er moeten 3 van die bolletjes in. En die moeten we lekker daar laten. Zo, want dan kunnen we namelijk hier de brug oversteken. Dan moeten we het nu wel laten ontploffen. Want kunnen wij straks hier weer die brug oversteken. Oké, ik ben benieuwd of we al in de buurt gaan komen zijn. Moeten we nu deze pakken? Zo, zoveel gouden spinnen opeens. Ik ga hier naar binnen. Oké, dan moet ik denk ik... Kan ik hier het lichtje aan doen? Nee, dat lukt niet. Ik moet eerst even hier... Ik zie niks. Ik zie echt helemaal niks. Kijk, ik weet dat hier zo'n ding is. Ja, dan moeten we die meter even uitzetten. Zo, en dan... Deze heeft er volgens mij ook één. Ik heb niet gezien hoe ze deze aanzetten en uitzetten. Oh, kijk, die moet ik denk ik tevoorschijn laten komen. Ja, joh, die hebben ze verstopt. Ik wou net zeggen, waarom zit er niet zo'n hendeltje? Let's go! Kijk, ik zie er al een spookje verschijnen daar achter die deur. Waarschijnlijk kan ik nu wel deze knop aandoen. Steeds niet. Het is dit. Waarom niet? Waarom lukt dit niet? Wat is dit voor iets raars? Oh, oké. Nu, ik heb het nu voor elkaar. Ik weet niet hoe precies, maar opeens verdween de mist. We gaan hier naar binnen. Ja, ik had jullie wel gezien. Hier komen. Allebei. Hey, Boe. Boe Donculus is binnen. Bereid je voor op een boeiend gevecht. Oh, gaan we vechten? Is goed. Let's go. Vind ik leuk. Let's go, Boe. Let's go. Ik ga je laten stuiteren, hè. Arme maat. Hier. Stuiter, Boe. Let's go. Alright, en nu? Ik moet eerst even deze bolletjes blijkbaar... Komen die opeens vandaan, joh. Oké, Boe. Waar ben je, maat? Daar ben je. Hier komen. Met je tong. Bap, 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 bap. Lekker. Oké, hij is er nog steeds. Waar ga je naartoe? Auw. Bro. Doe eens rustig, joh. Ik heb hier toch ook niet om gevraagd? Yay. Weer een boetje te pakken. Oké, dus. Nu hier naartoe en dan naar rechts. Dan aan deze hendel trekken. Denk ik. En dan hebben we nog iets gevonden. Wat is dit? Oh, die moeten we laten ontploffen. Ja. Kom maar. En dan komt er goud uit. En maar nu... Zijn we bij het portret en hebben we de sleutel gevonden. Wow. Oké, vloog even letterlijk naar die sleutel toe. Hier overheen. En we hebben hem te pakken. Ik weet alleen nog niet waar die moet. Ik heb nog geen deur gevonden waar per se een sleutel in moest. Maar die gaan we ongetwijfeld vinden. Is dat deze deur? Ja. Alright. Oké. Zijn we dan nu waar we moeten zijn, jongens? Is hier nog iets te vinden? Hier in de hoek. Ja, kijk, hier staat nog wat. Het is een kast. En in die kast zal wel wat zitten dan. Kijk, ja, heel veel geld. En daar is die hoor. Daar is die. Kijk hem lachen. Met zijn meesterbrein. Hij heeft een plan verzonnen hoor. Mega draaikolk van zand. Oké, en dan ga je bommen gooien. Oeh, moet ik iets met deze knop doen? Ik moet je tevoorschijn toveren zeker. Kijk, daar ben je. Ik heb je wel gezien. Geen steen op mijn hoofd gooien alstublieft. Oh, mijn meter is op. Shit, ik ben te traag. Maat. Oh, kijk, ja. Oh, ja, ik moet hem tevoorschijn toveren en dan natuurlijk gewoon flashbangen. Hartstikke idee. Oh, nee, er komen weer schrikspoken. Hij heeft weer matties opgeroepen, hoor. Hier komen. Oh, gelukkig is er nu maar 1. Dat maakt het wel iets makkelijker, gelukkig. Ja, je kan niet, hè, zonder hulp. Ik had niet daarop moeten staan. En ik krijg ook nog een bom naar mijn hoofd. Potverdorie. Oké, rennen maar, luig. Heeft dit overleven? Kan ik nu gelijk? Nee, ik moet hem eerst weer tevoorschijn toveren. Daar. En dan... pakken. Oké, let's go. Let's go. Zo lang mogelijk aan vasthouden. Ja, top. Yes. Oh nee. Ik dacht dat ik hem te pakken had, maar hij liet me net schrikken, deze gek. Oh, ik dacht dat ik hem echt heel goed had, maar helaas. Oké, nu niet in de midden staan, want er komt weer een draaikolk. Ja, yeah. Die hebben we door. Rennen maar. Blijven rennen. Zolang die bommen maar niet op je hoofd komen. Oké, dit gaat wel goed. Hij kan niet gooien. Hij kan niet mikken, joh. Noob spook. Oh, dit is wel. Oké, nu zijn er wel meerdere schrikspoken ook. Hou eens op. Ja, je wil... Ja, hij gaat ondertussen gewoon lekker door met stenen op mijn hoofd gooien natuurlijk. Drol die flap. Oh, we kunnen hem nu wel aanpakken trouwens. Dat is wel nice. Oh, laat me los, want hij gaat weer steen gooien. Hé, stop eens even. Ik ben nu, jullie nu zat, hè? Schrikspoken. Stop. Nu is het klaar. Nu is het afgelopen. Wat een gast. Hier komen. Ja, gotcha. Hatsaflats, eindelijk. Nice. We hebben hem hoor. Ik zag hier trouwens ook nog wat. Kijk, er zit nog wat geld verstopt hier achter de muur. Maar het belangrijkste is dat we de wijzer hebben. We kunnen de brug laten zakken. We hebben een aardige detour omlooproute genomen. We hebben eindelijk 1 van de wijzers te pakken. Maar er is nog een wijzer. Oh nee, je hebt de wijzers van de klok gevonden, zegt Kweebus. Ik hou je terug. Cool, want we hebben namelijk ook een upgrade van onze stofzuiger.
ben benieuwd wat het is. De telekinetische kracht van die klopgeest was niet opgewassen tegen de spookzuiger 5000. En natuurlijk jouw kracht en onverschrokkenheid. Ja, je hebt ook nog iemand nodig die die spookzuiger bestuurt, hè? Ik bedoel, een beetje respect voor Luigi mag wel. We hebben weer 2 diamanten gevonden, een nieuwe spook en boertje en 1000 muntjes. Kijk, we hebben een upgrade. Wat krijgen we dan voor upgrade? Spookzuiger upgrade vrijgespeeld. Oh, kijk, we hebben nu niveau 3, dus we kunnen nu, ja, in 1 keer 30 HP eraf zuigen van spoken. Dat is nice, dat is heel nice. Dat is een upgrade die ik wel wilde hebben. Maar laten we eens naar die wijzers kijken. Ja, want hier heb ik ze. Zie je wel? Ik heb alleen een minuutwijzer. Ik zei het al. Waar is de uurwijzer? Ik heb maar 1 wijzer. Die andere hebben we nog niet. Ja, hij gaat even een plan bedenken om de ontbrekende uurwijzer te vinden. Nou, is goed. Die gaan we blijkbaar in de volgende aflevering zoeken. Dus doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren als je dat wil zien. Dan zie ik je gewoon weer daar. Mazzel!